Nou. Oh, dit is volle beter als op de fiets. Het autootje van Johan. Colinda! Colinda, de best! Colinda, de best! Oh, Colinda, de best! Ah, goeie! Nou, Ans! Ja, van de gemeente, je kent me wel weer. Ja, maar eens lustig. Ja. Sinterklaas komt horen wieken en wie horen je weer het feest, toch? Sinterklaas komt horen wieken? Ja, in Kalmersweg. Nou al? Ja. Ja, maar dat ken het. Ja, maar wie gaat hier om eens altijd het feest met het podium en de bandjes? Ja, nee. Maar Jerry, we hadden een zaal. Maar het is ja, mooi. de Mooie lampjes. Ja, mooi toch? Colinda, de mooi, zaal hè? is heel mooi. Ja, super. Maar ik hier niet toch een mail stuurt? Nee, ik ga helemaal net een mail. 22 november. Nee, de bedden. Nee, je weekend in die bedden direct nog. Hier kun je misschien even sliepen. En ik kan een biscuitje voor hem smaren door hem, maar je kan geen bennenfeest. Maar eigenlijk komt het erop deel, doe haast geen plak voor u horen wieken. Nee, maar waar is je fout is dit? Nou, ik ga die mail sturen, dus dat betekent dit feest. Nee. Het kind dus net. Het kind net. Nou, dan mag ik ergens oors om zien. Nee, ja, nou, sorry. Ja. Oh. Je maakt ook beter, ik moet naar best en de administratie voor hem aan de houden, want dat had ze net. Het lijkt hem net om mij. Hoi, goeiedag. Juffrouw Ans, goeiedag. Van de gemeente van Sinterklaaszaken. Goeiedag. Ik hier een vraag. Hast u hier een plak om het bennenfeest te horen? Nou ja, je hebt het wel. Je lijkt mooi protestiel, dus ik denk net dat dat wat wordt. Oh, nou dat is wel heel jammer, maar dank u wel voor het proberen. Maar mee wat door het muziek. Dank je wel. Oké. Nou, goeiemiddag. Ah, goeie. Juffrouw Ans van de gemeente, Sinterklaaszaken. Ja, goeiedag. Ik hier een vraag, hè? Ja. Wie maakt de band een plak voor het feest? Ja. Zullen we dat hier horen kunnen? Nou, dat denk ik net, want die zit hartstikke vol. Tja, alles zit vol met auto's en bussen en arken en hoe dijs ben we hier aan het werk. Ja, nee, dat zie ik wel. Dus dat zie ik net zitten. Nee. Nou ja, het wie de vraag wordt, Ja, natuurlijk. Hè? Nou, volle succes. dank u wel, hè? Nou, goeiemiddag. Nou, goeie. Juffrouw Ans van de gemeente. Nou, Ga je ook plak voor het bennenfeest? Het bennenfeest. Van Sinterklaas? Nee, dat weet je niks. Nee, wie ga je een lood vol met spullen? Dat wordt hem net. Kerst net een lied beetje oproemen. Nee, dat wordt hem net. Het is hartstikke druk. Nou, dan is het door. Sorry, helaas. Nee, bedankt. Oké. Ja, jongens en famkes, dit wil weer het laatste journaal en het is lang al hier nog net te regelen. Maar weer met komende zaterdag maar even zien hoe het komt. Tot dan, graag, tot de volgende keer, hoi.